Dat is goed, hè? Nou, nou, een koffiemond. Ja. Komt er nog in? Het roept wel lekker. Ja? Door de Midstraat, kroongetuige van vele generaties nering doen in wijdvermaarde waar, rolden in de morgen van 10 september 1960 vele bussen Joure binnen. Ik vond het altijd zo mooi gezegd, dan kwam ze eraan. We stonden en sting al die bussen in een rij. Nou, daar op het terrein dan. Vond ik prachtig altijd. Ichtenbregen, Duitsterhuizen en Sint-Jansgeer en ja, daar kwamen ze allerlei nog. Eerst moest ik 3 kilometer ongeveer fietsen. Nou, dat, ja, we maar meerdere famkes dan, hè. Maar ja, bij een boer zetten we de fietsen dan daar en dan zaten we nog gewoon wij met elkaar in de bus. Ja. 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 En iedereen die in die bus zit, Ja. die werken bij Douwe Egberts. Ja, klopt. Zo, hier is ik een bekende vrouw. Want hoe oud ben je door jou hier kwam te werken? Ik ben nog maar 15 hier. Ja. Wij woonden in Dokkum, in Haiti een kruidenierszaak. En het is, die kruidenierszaak is door de oorlog is die failliet gegaan. Toen kreeg hij die sollicitatiebrief van Douwe Egberts. Ze vregen al om famkes en wij hebben 11 famkes. Dus mijn huid, die weer 50, eigenlijk al te oud. Maar omdat wij zoveel famkes hadden, hebben ze ons huid ik aangenomen. Snap je? En, Dus jouw huid werd oernaam, ja, omdat Douwe wij Egberts toen zoveel wist famkes hadden. van dan komt dat hele gezin uit Dokkum hier en dan hebben wij bij heel soort famkes die je werken kennen. Precies, ja. Nou, het thee smaken, hè? Ja, zeker, ja. Nou, en toch heb ik altijd de gewone thee. Ja, wij. Zo, hè? Ja, Ja. ik hoor net van die smaakjes. Nee. Dus ik kan je tabakje. Ja, tabaksbladen. Ja. Wat dien jou hier voor werk? Ik zit in het tabak, hè? In het In het Ja, tabak. Oh. alwaren, zo. En ik wil van die banden alles erop plakken, maar ja, pakjes tabak dan. Ja. En dan kramerij, no? 3 uur heb ik daar zitten. Doorst een kraamje, zo. En jou werken zelf in de kantine? In de kantine, ja. Eerst in het keukentje van het laboratorium bij Douwe Egberts. En toen ben ik in de theekantine gekomen. We kregen per week geld Ja. bij Douwe Egberts. Ja. Dus ik kreeg elke Gewoon zo'n vrij briefpootje. kreeg een envelop. En dan, nou dat vind je leuk, nou? Ja, dat En, vind ik nou. Dus elke week kreeg je geld. Nou, dit is een personele reisje. En toen vroeg mijn man dus mij dat ik mee ga. Dit is mijn man en dit ben ik dus. En daarna weer Daarna zie je het weer goed. Morgen is hier een reunie van de Douwe Egberts famkes. Het lijkt me heel leuk om die bekende famkes weer te zien. Ja. Ik wens je een hele mooie dag morgen. Dankjewel. Dankjewel. Zo vliegt de middag om. Voordat je het weet rijden de bussen van Douwe Egberts alweer voor om je naar huis te brengen.